Cholesterol is een vetachtige stof die door uw lever wordt gemaakt en wat u binnenkrijgt via voedsel dat u eet. Deze cholesterol wordt vervolgens verpakt in deeltjes die lipoproteïnen worden genoemd. Uw lichaam heeft cholesterol nodig voor de aanmaak van hormonen, vitamine D en gal, een stof die helpt om voedsel te verteren. Twee lipoproteïnen die cholesterol vervoeren zijn low-density lipoprotein, of LDL, vervoert cholesterol van de lever naar de cellen. LDL reist door uw bloedbaan en brengt cholesterol naar de cellen die het nodig hebben. Hoge dichtheid lipoproteïne, of HDL, transporteert cholesterol van de cellen naar de lever. Slechte levensgewoonten, zoals alcohol en sigaretten, veroorzaken beschadigingen aan de slagaderwanden. LDL komt daar binnen om deze te herstellen. Als er eenmaal LDL in de slagaders aanwezig is, komt er meer LDL in en zo ontstaat er sponcelvorming, ook wel plak genoemd. Daarom wordt LDL slecht cholesterol genoemd. Na verloop van tijd kan plak de slagaders vernauwen en de bloedstroom verminderen. Als deze plak zich eenmaal onder de endotheelcellen van uw slagaders heeft opgebouwd, zit deze plak daarvoor altijd vast. Een veel voorkomende plaats waar plak zich ophoopt is in de kransslagaders, de bloedvaten die uw hart van bloed voorzien. Deze ophoping van plak veroorzaakt coronaire hartziekte en verhoogt het risico op een hartaanval. Opstapeling van plak in andere slagaders, zoals de halsslagaders in uw nek, kan de bloedstroom naar uw hersenen verminderen en het risico van een beroerte vergroten. Een verhoogd HDL helpt uw lichaam te voorkomen dat deze opeenhoping van sponcellen zich überhaupt voordoet. HDL helpt overtollige cholesterol te verwijderen uit uw celweefsel en uit plak in uw bloedvaten. Daarom wordt HDL ook wel de goede cholesterol genoemd. HDL stuurt het teveel aan cholesterol terug naar uw lever, die het uit uw lichaam verwijdert. Stikstofmonoxide helpt bij het behouden van een goede balans tussen de goede en de slechte cholesterol. RecoverMe stimuleert de productie van deze stikstofmonoxide.